terug voor het algemeen kampioenschap. We gaan naar de jonge hengsten. Ze komen dus allebei er weer om, Henk Jerk. Nou, dan hebben we nog een extra toetje, Gerrit. Hè? Nou ja, het is wat onduidelijk hoe dat precies voorin, maar het wordt mij de minuut duidelijker hoe het definitief komt. Het is in elk geval een mooi imponerend slot van de kampioenskeuring Oudere Hiesten. Nou, dan bepalen we ons weer even bij de favorieten voor de volgende groep. Maurits. 11 in totaal. Ja. Maurits, Norbert, Pier, Anders, Tjolle, Uldrik, Tjolbert, Wiemer, Torben en Alwin. En daarmee komt nou natuurlijk het uur der waarheid voor Uldrik, om het zo maar eens even te zeggen. Nou ja, dat is natuurlijk wel nieuwsgierig. Ja, en als joggerij de Tjalle, die misschien toch wel als een van de favorieten zijn, net de favoriet voor Joert, ik toch een Portugese kampioen worden. Uldrik met een geweldige staat van dienst, kampioen van de laatste 2 hier. Ja, dan denk ik van wat doet een jury daarmee? Hè? Van, krijgen we een hele nieuwe gezichten of komen ze toch weer om? Ja. Spietig genoeg kunnen wij van nou hier uiteraard de overwegingen van de jury net volgen. Maar dat is denk ik heel moeilijk om daar een besluit in te nemen. Want ja, ik ben blij, Gerrit, dat ik net op hun plaats sta. Want ik denk namelijk dat de kwaliteit in deze rubriek, omdat ze relatief volle jongeren binnen, ik nog dichter bij elkaar zit. Want je kan natuurlijk ik zeggen, als San Hiest voor de tweede keer kampioen wordt, dan stiert de rest dus stil. En als je vooruitburgje willen, dan moet je eigenlijk weer een beter niet in hebben. Ja. Maar ja, als er net is, maar goed, dat zullen we in een kwartiersbestek nog wel gewaar worden. En top kan ik heel top wijzen, hè? Dat het net taf valt om erbij te komen. Dat komt ik meer vaker voor. We beginnen met Maurits 437. Hier staat Maurits 441. Norbert 444. Pier 448. Anders 451. Tjalle 454. Uldrik 457. Tjalbert 460. Wiemer 461. Torben 466 en Albin 469. We gaan instaan. En als dan nog even weer omschust Gerrit en voor hier, toen stonden er ik draaien van de uit deze groep die toen ik meisterierde aan het laatste aan het kampioenschap. Want buiten Uldrik wie dat natuurlijk ik Tjalle. Maar net of je het ik anders rond doe bij de laatste treien. En die jongen wij misschien wel wat doorrollen. Dus wie weet. Ja. Maar hier met wat 2 uitkomen denk ik. Hè? Ja. Ja.
Je wordt weer flink online, Henk. Ja, ik denk dat de jury het hier nog dreger heeft dan in de vorige rubriek. En ja, de hamvraag is nou misschien toch wel ik weer op een nij voor de Zaavolse stelt. Wat doen we met de kampioen, de regerend kampioen? Ja. En dan is het zelf, ik zei, je kan misschien wel bedenken van de beste fjouwer, maar ja, dan moet er weer 12 afvallen. Zo zit het. Ze winnen eruit, Jere direct. De procedure kennen het inmiddels. Maurits 437 mag de piste verlaten. Even halt houden. Maurits 441 mag in de piste blijven. Norbert 444 blijft in de keuringsbaan. Pier 448 mag de baan verlaten. 451 Anders blijft binnen. 454 Tjalle blijft binnen. 457 Uldrik blijft binnen. 460 Tjalbert mag de piste verlaten. 461 Wiemer blijft binnen. 466 Torben blijft binnen. 469 Alwin blijft binnen. Althans, ze gaan er nu allemaal uit, komen nog 1 keer binnen. 1 voor 1. 6 uur moeten we klaar zijn. Dus de jury is er vlot uit zometeen. Maar liefst zo'n lopen er binnen. Nou, ik ben eigenlijk, ja, super wat, nou verslijm ook net zitten, maar ik hier mijn namen net verwachten dat ze van die jonge garde zou volgens mij nemen zo'n. Die lijsten die nou ja, zo'n voor hier in de vakkerij bedarmen. Dat krijg ik weer positief opvatje, want ja, dan maak je juist toch ook weer heel nadrukkelijk omdat het voor de jeugd kiest. Ja, en hier een signaal dat de kwaliteit dus dit hier wel degelijk groot is. Ja. We beginnen met 441 zo dadelijk. Maurits, gaat u gang. Dan krijgen ze dadelijk al hier nog een keer individueel. Norbert 444. Het is een lang verhaal, Joert, Henk. Ja, het,
Het wordt in deze eindfase toch nog wel betrekkelijk lang voordat men tot een beslissing komt. Maar ja, men wil natuurlijk ook de indruk, Jan, en dat twijfel ik net aan, dat men elk de optimale kansen bieden wil. Hij rent nou gewoon klasse beter als ze straks, hè? Dit ziet er wel heel mooi uit, net. Hij heeft eigenlijk in deze ronde geen fouten maken. Anders. Nou, de Hienst uit het verkort onderzoek die het in die fokkerij daar is bekend worden met Peter Spaan in het zadel daarop. Grand Prix start gerechtigd. En die doet hier rekken gooien naar het kampioenschap Jonge Hiensten. Ik moet eerlijk zeggen, Gerrit, dat ik hem vorig jaar spectaculairder in. 454 Tjalle. Zeker om vergelijking met de vorige successen. Ja, helemaal. Ja. Nou, de kampioen in Tuur. Tweevoudig Nederlands kampioen voor de CS Tjalle. We begroeten de regerend kampioen in de piste, Uldrik. Voor de meesten thuis die het nou op Joert zitten te wachten op Seizoeren. Dat is na de finale van deze Hienstekeuring te zien. Dus dan Joert hier voort achterom. En let op jongen, ik hier een clipcar. Maar deze Hienstekeuring wacht je weer de finale aan. Nou, en het publiek begint zich hier alweer aardig te roeren om deze Hienst zo vol mogelijk aan te moedigen. Ik neem aan dat de populariteit van zijn kampioen echt groot is, hè? Nou, gigantisch.
En ik ten aanzien van Uldrik vind ik eigenlijk dat er hem nou weer beter zijn als ze straks in de rubriek. Nou, dan krijgen we nu Wiemer 461 van de combinatie Minkema en Bauma. Het toch op het moeite met de balans, maar goed, op de rugsteek zal het misschien beter worden. Nou, dat gaat dan net helemaal, zat men wel graag zijn wel, denk ik. 466 Turben. In Norbert is nou dat denk ik een verrassing. Ja, zeker. Nou, wij zorgen het Torben, het tweede troef, kistpositie van haar ook om uitzien is wat. Dat je toch wel heel nadrukkelijk aan de poort rammelt van het grote succes. Of we de decibel nog niet te kennen Gerrit, dan denk ik dat deze hier de meeste sympathie van het publiek aan. Dat lijkt je twijfel. Ik denk ik dat de muziek van Status Quo daar mij verantwoordelijk voor Maar is. het is echt fantastisch. Ja, klopt. De laatste alweer. Nou, die moet van goede hoezen komen om deze Torben te overtreffen. Als het nou, ze is het maar Henk. Nou, ik ben ongenaamd verrast, mag ik eerlijk zeggen, terug Torben. Maar ja, het laatste woord is natuurlijk aan de deskundigen onder u. Hè? En die bloeien daar altijd weer in die piste staan. Norbert, Uldrik, Torben. Misschien toch ik nog Maurits, maar dat verwacht ik eerlijk zo niet. Meer spectaculair misschien Norbert en Torben. En Torben misschien nog wel de eerste. Nou, die hebben nog net vaak in deze vorm zien gekend. Terwijl uit de verrichting van Tjolle, ja,
zeker net minder wie als verlien hier, maar om nou te zeggen dat er dan ik nog progressie maken als dit vergelijkt is met voor hier, nou, dan denk ik dat misschien helemaal net het geval is. Wat een mooie muziek. Helemaal passend. Deze kampioensherrie. Ze weten aan te houden. We hebben al een veiling straks in de achter. Zullen ze dat gedaan? Oortje, nee. Ja, Jongs in Oud. Oh ja, Jongs in Oud is ik net 4, maar Nee. inderdaad wel Oudje nee. Onze handhaven. Dames en heren, het doek gaat weer vallen voor een paar hengsten. Te beginnen, Maurits 441 mag de piste verlaten. Norbert 444 mag binnen blijven. Anders 451 mag de piste verlaten. Tjalle 454 mag de piste verlaten. Uldrik 457 mag binnen blijven. Wiemer 461 mag de piste verlaten. Torben 466 mag binnen blijven. Alwin 469 mag de piste verlaten. Nou, Tjalle de grootste verrassing, denk ik. Voor de rest Ja. dat de Ja. heerlijkheid van Tinker die indruk maakt. 3 Nou ja, keer kwaliteit. Krijg je voor zijn wel, hè? Als dan Charles vergelijkt is met vorig seizoen, dan is het nog wel heel spectaculair, maar hij is net in die zin echt heel opvallend nog volle beter worden. En een complete verrassing is daarbij dan toch het optreden van Torben Ja. met name. Nou, we zijn benieuwd wat uiteindelijk de nummer 1 wordt. Ja, want dan moet nog altijd in de piste verlitten. Ja, dames en heren. Wat is dit allemaal een fantastisch kampioenschap. Wat hebben we toch beste paarden gezien, met name in deze laatste groep. Het was moeilijk te kiezen, want we hebben allemaal een eigen kwaliteit. Met deze 3 vonden wij, wat de draf en stap betreft en qua paard, er bovenuit steken. En hier moet u de kampioen voor worden. En de reservekampioen. Er is nog eentje die afvalt. We hebben het, ik begin even bij 444, dat is een mooi paard. We hebben met de eerste rubriek een elegant paard genoemd, voldoende stappen en best dravend, waarbij opviel dat hij zo mooi ook in balans blijft. 457, mooi paard, wat er goed is ingegroeid, ook heel mooi bewegend. En dan 466, ja, 466 Torben, ja. U was helemaal onder de indruk van het voorbeen, en dat ben ik ook wel. Maar wat ik zo mooi vond van dit paard, dat hij ook achterbeen erbij bleef. Het was niet zo dat hij helemaal van het achterbeen afliep, maar hij bleef er wel mooi bij. We houden in eerste instantie 2 paarden over en dan nemen we afscheid. Sneu genoeg, maar we doen het wel. Met name wat het postuur en wat het formaat betreft nemen we afscheid van Torben 466. Misschien kan wel een beetje de publieksfavoriet niet nou. Want we De Ruud hebben er Stewart. nog 2 in de En dan baan. stiet De Agen toch op kampioen het eind van en het de verhaal reserve. min of meer, maar ondanks alle succes natuurlijk wel met lege Hij handen. leeg aan, ja. En daarmee nemen de kansen voor Uldrik toch ik met daar. Hè? Die schitterende paarden. En wat er opvalt, dat zal veel ook heel veel gelijkenissen met elkaar hebben. Maar voor ons de kampioen. is er maar 1 kampioen die eigenlijk in beide
presentatie, zowel in de rubriek als de praatje, de boventoon voerde. Mooi paard, schitterende beweging. Kampioen van dit jaar wordt 444 Norbert. Nou, Uldrik wordt in ieder geval geen overal kampioen dit jaar. Een nieuwe kampioen. Een mooie. Ja, heel mooi. Ja. Deze hiest wie ik van mij joert een van de favorieten. Ik ben blij dat er tot nota ik bevestigd. En nou, ja, het laatste stapje wordt dan natuurlijk nog de overal kampioen. Maar goed, dat is nog even afwacht zien. Maar ik daarin, ja, komt toch een hele protte kans. En als het nou praat over een prachtig, modern, luxe en deftig hinder mij een koninklijk voorkomen, ja, dan is die Norbert er een prachtig voorbeeld van. De Dries Maaltjerk, gefokt bij R. Steenbeek in Haskerharde en de heer Bot, de eigenaar. Willy Bot komt binnen. De kampioen Norbert 444. En dan kerst natuurlijk ik nog Dit is consideer, het Gerrit, kampioenschap dat jonge hengsten. We zijn er nog niet. Uldrik Nog de je waardig algemeen kampioen afscheid neemt Constant. bij het 4 reservekampioenschap hengsten zo bij dadelijk deze jonge hengsten. in het laatste onderdeel. Fokkers, eigenaren. Prachtige beelden. Kijk ook naar de schermen, dames en heren. En de jeugd ook betrokken bij deze prachtige huldiging. Kampioen Norbert 444. Ik wil even een beetje verwarring, Henk, want dan had ik begrepen van de jury dat er toch fjouwer hinders naar die totale finale gaan. Dat is ze straks wel omroep in elk geval. Alleen duidelijk wijs uit deze laatste ronde denk ik dat uw favoriet, daar ben ik het zelfs voor eens, dat was Kenner en ik als man die drinken had om beleefd, Norbert de favoriet. Ja, ja. Zaterdag op de tribune. Daar zijn ze. Wie lacht? Neil Arming. Kijk eens omhoog. Toch wel aardig even om in beeld te zien de Fokkers van Norbert uit Sint-Jacobi-parochie, de familie van der Zee. Standhoek in de wereld. KFPS. En ik bij hun krijg natuurlijk de emotie nou op zijn stuit de oerhaan. Dames en heren. Willy van der Zee, Fokkers eigenaren van de kampioen Norbert 444. Roerende gezichten, emoties, het brengt heel wat teweeg. We hadden het al vaak zien en nu is het wel heel duidelijk in beeld. Wat is dit man? Keuringcommissie presenteert paarden gaan 1 keer ronde maken. En dan komen ze meteen weer binnen met een andere train. En dan weten we zo dadelijk wie de algemeen kampioen is. Moet weg. Dank u wel. Ja, Fokkers, mooie plaatjes, iedereen blij. blijf in de buurt. Maar het werd nou toch wel even, nou ja, het moment suprem. Toch denk ik dat dit voor de Fokkers, voor de eigenaren, al heel belangrijk geweest is. Dit is bij de kampioen. Tuurlijk, want dit kan je vertalen naar meer belangstelling voor zijn hengst. En ja, meer belangstelling betekent in dit geval een simpele rekkersomke. Ik ben meer dekyield en meer inkomen. Zo simpel is het niet geweest. Is er dan toch nog een overtreffende trap in de oeral kampioen? Ja, dat zag ik dat net. Nee. En ik denk dat de meesten die daar nou in het veld steren, dat ik wel weten wat het aansluit. Ja, ik denk het wel.
En ik neem aan dat ze nou voor dadelijk teruggaan naar de absolute finale. Daar ga ik vanuit. Algemeen kampioenschap nu. Willy van der Zee blijft overnachten hier. Supermooi. En die kleine die sprong 3 meter de lucht in. Super. Maar we moeten De denken komen ze. tegen verliezen. Dat De wij praten vier. nou wel even hoe de De financiële laatste geval van 4. zijn kampioenschap. Maar op dit moment is dat bij deze meisje natuurlijk volgens net onder water. Want het gaat om het succes. Jasper Dat komt met, we 366. hebben een mooi meid net, hè? Zo zit het. Oh, de Calvinistische inslag komt dan toch weer om mijn hoek. 411. En dit is natuurlijk een topdive voor dit station. Want beide hiesten staan op hetzelfde station bij de gebroeders van Maan in Ede. En Ulrich 457. Ik hier nog zelfs voor de wedstrijd hebben we de beide kampioenen in de ring gewoon. Ik het idee van. Ja, ik vrees me wat het verstandig is in die zin dat doorstaan als jury op dit moment een hiest die bijvoorbeeld in hier van die vorige rondes dan reservekampioen maakt, om die dan nou toch nog dat kampioen, dat geloof ik niet. Dat kan jij je net voorstellen, Dus toch? dan denk ik, ja, waarom haast het er dan nog bij, maar goed. Misschien dat men in de evaluatie zei dat we het daar meer krijgen hebben ons. Dat zoek in. Nou, aan de andere kant kerst het misschien toch ook nog even opnieuw als een stukje eerbetoon zijn aan ja, deze finalisten. Nou ja, en Norbert verrast het, ze krijgt denk ik wel heel wat, hè? Ja. Ja, want Jedder van de Midje herinner ik me nog heel goed. Toen ik hem in zijn individuele presentatie eigenlijk nou, wat uit balans vond. Toen voelde ik me eigenlijk wat zin. Een beetje een teleurstelling. Maar eigenlijk revancheert er zich hier eigenlijk op een geweldige manier natuurlijk. Hè? En dan heeft het misschien toch wel weer hoe wat ik al eerder doorheen. Het pieken op het juiste moment. Toch wordt er wel wat van die hinders vregen om het zo vaak op een dag in te letten. Ja, nou, en vooral ik om het op hetzelfde niveau, om dat niveau vast te houden. Ik denk dat dat het grootste probleem is, want die twee rondjes hier in dat zon, ja, daar laat je die hinders natuurlijk om. Maar het gaat er met name om ze op datzelfde niveau zijn te letten. En ja, dat is net altijd niet gemakkelijk. En daar heb je hier een aantal voorbeelden van Schenk en ik vermidden. Dus je dan bijvoorbeeld moeten de ring in beweging houden, hoe daar je een paar keer Nou, stappen. ja, Eerder net. stappen. Hè? Zo volle mogelijk de energie gedoseerd dan wel muziekje te bewaren en de ontspanning op te zieken in het stapwerk. En dat is ja, bij alle hieste sport eigenlijk van elementair belang, denk ik. En dat gebeurt in de bakje vlak achter deze hallijn. Ja, ja. Het is een latertje worden. We toch een kwartier of 4 van jou seizen. Ondertussen is het al haast 20 uur seizen. Maar we willen je dit net onthouden. Dat zou ik raar wezen. Ik denk dat we het net best weer vlak voor het Friese journaal van Juwet zijn. Nou jongens, dit wie het en mooi jij maar iets nice waar wie er kampioen worden is. Nog 1 ronde eraf. Jasper 366. Alleen nog 1 keer een rondje draven. Ja. Misschien wel onder het motto, geef het volk brood en spelen. En het volk stiert alweer op de banken. Voor Jasper. Dan krijg je er geen genade van. Nee.
Ik had er in elk geval groot respect voor, want die hier op deze leeftijd nog zijn leeft. 1 ronde eraf. Weert 411. En ik bij deze presentatie van Beert Dieter Dakker, zo wat al, zij enthousiast binnen de meesten. Norbert 444. Ik denk toch dat we concluderen kunnen dat die ik nou in dit stadium de absolute favoriet van het publiek is. Hè? Ja, Norbert. en hij liet het ik wel zien, hè. Ja. Toch heel opvallend hoe ver dat er nou is in zijn beweging. Uldrik 457. En nog altijd de regerend kampioen op dit moment. Het toch wel wat meer moeite nou met de balans als het vergelijkt is met Norbert. En is naar mijn bedenken minder spectaculair dan vorige keer. Het zo is van u dat nu Norbert het net werd. En nu zei ze er ook het publiek, hè. Ja, ja. Daar kan ik geen twijfel over Dan besteden. komen ze. Wat een wens van het Friese paard. En van de familie. En van de familie van der Zee natuurlijk nog. Hè? Waving your banner all over the place. We will rock you. Mensen, dan kan een tikkeltje harder met die handen. Ja, 4 hengsten in die laatste ronde. Voor 2 gaan het doen vallen. Maar hand houden. Eerst gaan we dan met 2 de ring uit. Jasper, Worden we 2 uur. 66. Het begint suvereen tonen te worden, Gerrit. Gaat de piste verlaten. Ho, ho, even hand houden. Beert 411. Blijf binnen. Hand houden. Norbert 444 mag binnen blijven.
En Uldrik 457. Geven nog een applaus. Gaat de piste verlaten. En ze nemen dus definitief afscheid van de kampioen van de lijsten bij de heren. Klopt. Ulrich. Maar Ulrich. dat zie je er al een beetje, want er komt op het moment dat je hier staan op INB of reservekampioen meisje bij die ouderen hier. Met name de mensen die de paarden hebben voorgebracht, de voorbrengers en ook de stallen die erachter zitten. Bedanken voor de schitterende dag die ze ons hier hebben gepresenteerd. Vakwerk wat hier gedaan is. En juist, geef ze maar een applaus. En voor mij mag het zelfs een staand applaus worden. Maar fantastisch wat ze hier aan ons gepresenteerd hebben. We gaan opstellen. De laatste uitslag. Ja, dames en heren. Wat staat hier aan kapitaal aan paarden? En wat een kwaliteit hebben deze twee paarden. Ik wil u niet te langer in spanning laten wachten. Wij hebben wat kampioenschap betreft gekozen voor de elegantie 444 Norbert. Familie van der Zee, kom erbij. We are the champions. Dames en Nou, heren, dat we hier het al zijn. kampioen. Henk, de kampioen, die hem op een bepaald moment echt ons in de lijst. Hij van de media zeker dat het duidelijk werd dat dit misschien de kampioen van de Dijberg is. En dat ieder dus ik word. Onder indruk en tevreden. Ik ben er diep van onder indruk en met name omdat er zich in het tweede deel van de media toch wel heel nadrukkelijk hersteld heeft van een wat minder optreden, misschien individueel in Chiribriek. Maar nou, voor mij, ja, de ideale hier die het vakdoel heel nadrukkelijk verzint wordt en volslijnt er jocht de kamer. Op het moment, dames en heren, burgemeester Kronen van Leeuwarden vandaag in ons midden. Trokken wij de huldiging. Jullie van der Zee, wat een dag maken ze hiermee. Worden gecomplimenteerd, gehuldigd. De wekkers, de ereprijzen, de kampioenschap. Voorzitter Frits Hoogland. De felicitaties voor de tweede keer vlak op Riegen voor de familie van der Zee. Die hier een glorieuze dij belebbert. Een Friese familie van Oudebeeld Dieklook. Klopt het. Dus op het eind van de dag even goed weer Friesland boppen. Ja, dat is toch op een of andere manier toch wel mooi. Ja, ik denk het wel. Maar daarnaast denk ik dat het ook uniek is dat beide de kampioen en de reserve, in dit geval op hetzelfde dekstation bij de familie van Maan, die hier natuurlijk voortreffelijk managed naar dit kampioenschap en dit reservekampioenschap Ja. gebracht hebben. Want dat mag je net vergeten, hè? Maar het wil niet worden. Zo zit het. Kampioen. We sturen bij de directie en bij de instelling aan. Wat een mooi moment. Kijk de dames hier bij Norbert 444. Wat een karakter. Warm als de kronen van Ljouwert. 4-4-11. Reservekampioen 2012. Jury gefeliciteerd. De draaier, Jamal Open, de Hendricks, directeur KPS, instelling aan. Dit zijn de momenten weer. En dat is wel heel aardig om nog even mee te pakken. Dat is de AKW Dauma trofee. De AKB Taalma trofee die worden handigen. Toch iets Hellinga. Want dat is een prijs die in het leven roepen is naar het versterken van een man die geweldig van de shooting heeft voor de Friese vakkerij. En ik voor de Friese tuigwereld AKB Dauma, de bekende oud-dominee van Vergriep. Heel bijzonder. Deze prachtige afsluiting. Dames en heren, we gaan de muziek even iets zachter doen. Want de burgemeester in Kronen wil enige woorden tot u richten. Dank u wel. Dames en heren, let me say at first a very warm welcome to all the foreign guests, and I hope you had a fantastic stay in Leeuwarden, and I hope to see you again. Second, I would like to thank all those people who organized
this event and made it so successful. The staff, the volunteers, and of course the board. I ask you a very warm applause for all those people who organized this. Thank you very much. Thank you very much. Burgemeester Kronen. Hij bedankt nog even iedereen die er een meidje had, iedereen die er een succes van maken had. En wij wachten vooral op de ereronde van de kampioen van dit jaar. En het volkslied natuurlijk nog, hè? Maar dat nog heen. Dat komt goed uit. We gaan de kampioen en de reservekampioen eren en huldigen met het volkslied Het Wilhelmus. The National Anthem of the Netherlands. Eerst nog het Fries volkslied. En met deze beelden en het Fries volkslied komt er een eind aan een lange dag. Prachtig mooi Hiense sport, denk ik. Dat begon vanmorgen om 9 uur al met de oudere Hiensten. En we kregen verschillende rubrieken hoe de dag te zien. Prachtig mooie show weer nog te zien. Ik uw eigen boppenslag hinder Dirk Buitenzorg kwam je nog even te vastkien. Jacques Klaarakkers, een fantastisch mooie show met zijn ensemble. En daar weer ik een geweldige zangeres bij, Sari van Delden. Het publiek had genoten en vooral genoten nu het had de familie van de Zee. Want die eindigt uiteindelijk mij de kampioen bij de Jong Hiensten en ik de oeral kampioen. Dus de familie van de Zee, Sint-Jacobi parochie. Voor haar is het een glorieuze dag. Zij mij nog een keer rondrennen, mij de kampioen en de kampioen van iedereen en ik. Want de meesten staan op de bank, ze vonden het fantastisch. Nogmaals, wij hadden graag die in Aasen is er na deze uitsturing een volle letter Joer te zien, maar we pakken het hier gewoon weer op en Joen verder ik nog hier en clipkaart. Mede dank namens Henk Dijkstra en Jonkemie wil ik jou dank zeggen en een volgende keer.